beste Gigantius en Geralda. Hartstikke bedankt dat jullie vandaag hier waren en getuige geworden zijn voor Lucius en Amaka. Wij willen jullie natuurlijk niet met lege handen naar huis laten gaan. Ook wij hebben een presentje van jullie aangeboden door Lucius en Amaka. Als jullie naar boven willen komen, alsjeblieft. Bij plaats, grondstapskunstjes en ze geniet maken. Neem de buitenvaart, het is al een beetje goed, bouwelijk eromheen. En ze hebben hem gevonden in de afgraving. Sorry. Mag ik even langs? Dankjewel. Goed zo, dan geven ze nog een applausje. Maar dan wil ik toch nog heel even van Gigantius weten hoe we dat nou gaan doen met die vlaai hier. Jullie hebben er ervaring mee met het snijden, toch? Worden dat puntjes, worden dat vierkantjes? Is misschien iemand van jullie bereid om daar gewoon de eerste messteek in te doen? Wacht even, Hans, ga je het zelf doen? Oh, de bakker komt. Dat is de bakker. Oh, geef je ook eens een goed applaus, zeg. Geweldig. Kom maar hier. Kan ook hier op het podium, misschien ook mooi. Oh, dit is ook een mooie foto, dat is prima. Abrikoos, peer, appel en? Zo. Appel, abrikoos, keers, dat zijn kersen en pudding. En waar gaat hij dan? Oh. Ik pak die brunches via kijkjes. Haha, doei! Perfect. Ik wil jullie allemaal bedanken voor deze geweldige dag en hartstikke bedankt voor alle vrijwilligers die wat mee hebben geholpen om deze dag te organiseren en mogelijk te maken. Een groot applaus voor al deze mensen die wat dit mogelijk hebben gemaakt. Hartstikke bedankt. Ik heb het eerste stuk, ja. Nou, en de bakker snijdt de vlaai vakkundig. Dus aanstonds zou ik zeggen, kom naar voren en eet lekker een stukje Maastricht naar voren. Ja, ik krijg nog een stukje. Ik maak even stukjes erin en dan dat is toch niet wel. Ja, ik heb gewonnen. Pit. Lekker. Wie wil er even? Wil je een stukje vlaai? Ja. Met de handen, dat mag met de handen. Weer wel een stukje Limmerse vlaai. Jij hebt zin in een stukje vlaai. Weer wel een stukje. Dankjewel. Twee
stukje tellen. Nee, we kunnen geen stukken tellen. Mag je het lekker meer? Chef ligt tegen mij in de tong niet aan. Nee. Wie wil er nog? Ja. Ja.